We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet en we beginnen met een bericht. 8 jaar cel voor doodrijder. Dat gaat over de uitspraak die vanochtend in Nederland is gedaan. Een 30-jarige man die op tweede kerstdag 2022 een Curaçaos gezin uit Spijkenisse doodreed, moet 8 jaar de cel in. De Hagenaar reed met 134 kilometer een verkeersplein op, terwijl het licht op rood stond en hij onder invloed van alcohol verkeerde. Hij knalde met zijn auto, een Volkswagen Polo, tegen de Toyota Aygo aan. En daarbij kwamen vader, moeder en een 7-jarig dochtertje om het leven. De uitspraak leidde tot hevige emoties onder familieleden en nabestaanden die de straf veel te laag vinden. Er was 12 jaar geëist. De familie was in de vroege ochtend op weg om de moeder naar een McDonald's te brengen waar ze aan de slag moest. En het dochtertje kon niet alleen thuis blijven in de vroege ochtend. De man reed dus veel te hard en had gedronken. Het gaat op de inmiddels 30-jarige Surai A.